Nu voor om, want ik vind dit zo geweldig, bij Mandy heb ik hem gezien. En dat is ja de boodschappen van het dierenorakel. Dat is zo, dat vind ik zo leuk. Nou, daar ga ik dus voor kiezen. En dan gaat er nog gewoon een kaartje bij en ik ga gewoon kijken wat er hieronder staat. En ik ga niet helemaal kijken wat het allemaal betekent, maar gewoon even alleen maar wat eronder staat. Zo, ik leg ze er even zo neer, zijn het best wel weer veel. Hoppa. Zo. En nog een stapeltje hieronder. En dan gaan we weer, ja het is een mega grote kaart hoor, dus het vult wel de ruimte. Nou, dan gaan we natuurlijk beginnen met januari 2021 natuurlijk weer. En dat is deze. De slang, tijd om te helen, maar ook een spirituele kaart. Dus nou, tijd om te helen. Een mooie kaart is dat hè. Dus dat is januari. Nou, februari 2021. Dan gaan we naar deze. Het paard, je bent vrij. Wauw, dat is mooi. Je bent vrij. Dat wil je natuurlijk altijd horen. Dus je bent vrij in wat je kan doen. Je bent vrij in wat je wil. En je bent vrij om je eigen weg in te slaan. Dat is super. Dus dat is dan februari. Dan heb je maart. Nou, Maarten met die ster, weet je wel. En ik zeg altijd de wensput. Eigenlijk is het gewoon de put, maar ik zeg altijd wensput. En die zegt de wesp. Oké, soms steekt het. Soms steekt het. Nou, en waar slaat het dan weer op natuurlijk? Dat je soms, nou ja, hè, dat het niet altijd van een leien dakje gaat. En dat je heus wel even wat weerstand zal merken. De wespen hadden een beetje weerstand, een beetje steken, een beetje doen, een beetje vervelend beesten. Tenminste, al in augustus, als die natuurlijk ja, als natuurlijk kinderen komen van de wespen, laat het zo zeggen, dan hebben ze natuurlijk zoetigheid nodig. Maar goed, dat beeldt het wel even uit, zo van hey, een beetje vervelend, weet je wel, en dat. Dus het is wel even een dingetje, dat je in maart kan denken, oké. Nou ja, prima, dan moet maar even, of misschien weet je wel wat je daar kan doen. En dan hebben we april, die doet er wat hij wil. Dat is, ja, april. De bosmarmot. Ook wel zo mooi. Tijd om los te laten. Ja, tijd om los te laten. Kijk, dat is natuurlijk ook met deze. Hè? Dus tijd om los te laten kan natuurlijk ook wel weer staan voor hard werken, maar ook staan voor, ja, voor alle shit. Of waar je op dat moment in kan zitten. Ja, tijd om los te laten. Dus dat is dan weer een mooie opsteken voor je. En in mei leggen alle vogels een ei. Ja, flauw natuurlijk, begrijp het. Nou, een L. Oké, dat is mooi. Dat is vaak ook wel spiritueel en je ziet het nu altijd duidelijk. Dus dit staat dus, nou ja, ook spiritueel hè, in dit geval. En dit was ook staven 3. Dus allemaal best wel, tenminste sowieso deze twee spiritueel. Dus hoe mooi is dat? Dus mei wordt wel een spirituele maand. Nou, dan hebben we natuurlijk juni. Hè, met de wereld en dat je toch wel even dacht, oké, hoe moet ik het allemaal doen? Maar goed, de wereld ligt wel aan je voeten en dan resoneer je weer en dan denk je, oké, de witte raaf, oké, vertrouw op de magie. Wauw, vind je ook super. Vertrouw op de magie. Nou, gaan we doen. Dus ik kom een beetje in het verlengde van de wereld. Deze niet, dus ik ben wel heel benieuwd hoe het toch gaat verlopen. Het is natuurlijk ook leuk als jij je filmpje, net als ik, zeg maar, het is ook wel een voorbeeldfilmpje, maar als jij je filmpje kan je natuurlijk ook gewoon opnemen of foto's van maken. Of gewoon opnemen en dan denken van nou, kijk, en dan later ga je gewoon per maand terugdraaien. Dan ga je bekijken en dan ga je denken, is het uitgekomen? Juli.
Juli. Springkaan, spring in de diepe. Spring in de diepe. Oké, gaan we doen. Nou, dit vind ik zo geweldig. Ik vind hem echt zo geweldig. Een kroontje op zijn kop. Nou, het zegt gewoon spring in de diepe. Er gaan gewoon dingen, gaan dingen loslaten. Geen dingen worden verwijderd. Dat kan ook te maken hebben met munten, waar dingen verwijderd worden. Maar in ieder geval wordt wel gezegd, spring alsjeblieft in het diepe. Want daar kan je alleen maar meer en beter van worden. Dan, Augustus. De keizer hadden we en we hadden het kindje, dus de groei. En werk, maar het kan voor jou natuurlijk ook een relatie zijn of zo, dat is maar net hoe het bij jou resoneert. Dus de keizer en dan de das. Wees onbevreesd en moedig. Je kunt het. Wees onbevreesd en moedig. Het is iets nieuws. Iets nieuws op je pad en dan kan je best wel, iets nieuws is altijd angst, want doe ik het goed, kan ik het goed? Bij alle nieuwe dingen komt gewoon even een stukje angst tevoorschijn en dat heb je altijd bij hele nieuwe dingen. Zeker bij hele nieuwe dingen natuurlijk. Maar het zegt, wees onbevreesd en moedig. Je kunt het aan, deze nieuwe kans, dit nieuw begin, waar je nog geen ervaring mee hebt, kun je aan. Nou, we hebben dus dat was augustus, nu natuurlijk september. Een nieuw begin, werk, nieuw begin, dat was dan ding. Ja, oké, en dan hebben we natuurlijk kaarten van Colette. Nou, de bever, leg een solide basis. Nieuw begin, werk, leg een solide basis. Want dit kan wel eens het werk zijn wat je heel lang zal gaan doen. Of waar je hart naar uitgaat. In ieder geval, dit is niet zomaar iets. Dit is echt wel wat echt wel belangrijk voor je is. Oktober naar de staven. Hè? Ook weer een nieuw begin. Of in ieder geval dat je je vleugels uitslaat. Welke kaart, wat resoneert zijn weer bij. En jij kan natuurlijk bij elke deck doen die je wil. Nou, je komt weer tot leven, staat er. Hoe mooi is ook een... vleermuis is ook een... ik weet niet goed wat een vleermuis is, maar het heeft in ieder geval wel vleugels. Net als de ooievaar natuurlijk. Dus hoe mooi is dat? Dus je komt weer tot leven. Die rust die je pakt natuurlijk. Wat gewoon heel belangrijk is in deze maand. Kanarie, zing je eigen lied. Dus ga je eigen koers varen. Zing je eigen lied. Nou, gaan we doen. En die hebben natuurlijk die koning van de zwaarden. Die ook echt zegt van, bam, weet je wel, er komt de oplossing. Jij weet heel veel van hoe de dingen nu werken. Je weet heel veel van hoe de dingen nu werken. Nou, dan als laatste, het schildpad. Haastige spoed is zelden goed, dus doe het allemaal niet. Doe het gewoon lekker rustig. En ga je gewoon flink goed in verdiepen. En dan komt het allemaal goed. Nou, leuk. Dus, dit is het jaarlegging. Je kan natuurlijk ook nog even kijken voor, en dan krijg ik in mijn hoofd, doe er maar lekker 2. We gaan er 2 doen. Gebruik je verstand, wordt er gezegd. Gebruik je verstand. Volgende jaar heel belangrijk. Nogmaals, het is een voorbeeldlegging, maar... En doe alsof, chameleon. Dus chameleon is ook heel erg schakelen. En die ga ik wel even opzoeken. De chameleon. Even spiek hoor. De boodschap van de chameleon, doe alsof. De spirit van de chameleon vertelt je vandaag dat je op positieve veranderingen kunt voorbereiden. Wauw. De omstandigheden om je heen veranderen en je moet je aanpassen. Dat is wel zo, hè? Want hier staat er best wel veel verandering, dus je moet je wel aanpassen in de veranderingen. Dat je echt go with the flow en dat je ook echt op het water meedrijft. Je integriteit en innerlijke evenwicht. Het stelt je in staat om op de best mogelijke manier je aan te passen aan de omgeving en de mensen daarin. Want er kunnen best wel andere mensen op je pad komen. Terwijl je tegelijkertijd je integriteit en innerlijke evenwicht kunt bewaren.
Zelfs als je het gevoel hebt dat je je op onbekend terrein begeeft, heeft de chameleon het volste vertrouwen in je vermogen om het te leren kennen. Nou, waar nodig is om jezelf aan te passen. Dus dit is het moment om te doen alsof en te doen wat anderen doen. Nou ja, het leven geeft je nu een belangrijke les. Wanneer je je aanpast, gaat het er niet om dat je jezelf verliest. Het gaat erom dat je leert hoe je kunt dansen met anderen. Dus je moet nu je eigen kleur in de wereld bepalen en de tijd nemen om je gevoelige ziel tot rust te brengen. Oh, een mooi einde. Ja, leuk. Goed. Nou, dit is een hele uitgebreide legging. Derde filmpje van de jaarlegging. Heel uitgebreid, ik weet het. Ik doe nooit halfwerk. En ja, goed, je kan het gewoon bij één filmpje houden. En mocht je ook leuk vinden om. En dat kan je ook met andere decks doen. Dus ja, be my guest. Je kan gewoon alles doen wat je wil in feite voor een jaarlegging. Maar het eerste filmpje is dus echt de jaarlegging zoals die eigenlijk normaal gesproken hoort. En het tweede en derde filmpje is gewoon eigenlijk een soort extra wat ik erbij heb verzonnen. En wat ik zelf gewoon erg leuk vind om aan jou te hebben verteld. Dus ik hoor graag of jij ook een jaarlegging gaat doen. En ik hoor ook heel graag hoe die jaarlegging, wat voor kaarten jij daarvan hebt gebruikt. Of dat je alleen de Lenormand hebt gebruikt. Of dat je alleen de tarot hebt gebruikt. Want ja, dat is ook mega makkelijk te duiden, weet je. Tarot is heel duidelijk ook zonder thema. Die is gewoon heel duidelijk. En dus ik ben gewoon heel benieuwd welke kaart of welke kaartendek jij hebt gebruikt, welke kaartendeks je hebt. Dus nou goed, schrijf het hieronder. Ik vind de interactie leuk met jullie. Dus ik hoor het graag. Nou goed, super dat je hebt gekeken weer. En graag tot de volgende keer natuurlijk.